Goedemiddag allemaal. Het is een hele eer om hier de spits af te drijven deze middag rond de Limburgse wijnbouw als speerpunt in het agricomplex. Dus ik ga ook heel kort dan even schetsen wat wij doen vanuit de provincie Limburg in het kader van de bevoegdheid landbouw en platteland die ik zelf heb. Wijnbouw is natuurlijk een niche binnen heel die landbouwsector en dat hebben we ook als provinciebestuur. En mijn collega is ook hier, die dat ook mee ondersteunt trouwens vanuit de hele voltallige deputatie. Met SALK gezien in 2015 en daardoor hebben we dan ook heel wat provinciale middelen daarop ingezet door eigenlijk te investeren in een wijnbouwonderzoekscentrum. En voor ons was dat ook een heel logische keuze dat wij dat zouden doen op het proefcentrum fruitteelt in Kerkom, in Sint-Truiden. Omdat daar al heel wat expertise zit. Daar zit heel wat wetenschappelijke expertise in en demonstratief onderzoek rond alles in het kader van fruitteelt in Limburg. Dus vandaar dan ook dat we dat wijnbouwonderzoekscentrum daar hebben ondergebracht. Ondertussen is daar een experimentele wijngaard bevindt zich daar een experimentele wijngaard waar een 12 soort wijndruiven zijn waar onderzoek op wordt gedaan. Het is eigenlijk ook zo dat wanneer we de eerste opbrengst hadden van die wijngaard, dat we dan ook zijn gaan kijken wat is de volgende stap die we kunnen doen. En daarmee hebben we ook geïnvesteerd gehad in een vinificatieruimte, zodanig tot heel het onderzoek heb, eigenlijk tot wij zeggen van de wijngaard tot de wijnfles. Wat voor onderzoek doet men daar nu? Men doet daar onderzoek niet alleen op de wijnsoorten, maar men kijkt ook wat zijn de rijpingskarakteristieken, wat is de opbrengst en wat is de groeiwijze van de teeltmethode. Met de vinificatie gaat men dan ook kijken wat zijn de invloeden van de teeltmethode op de smaak, wat toch ook heel belangrijk is. Gelukkig kunnen we ook beroep doen op heel wat mensen in de wijnbouw die Limburg al had, die daar ook mee in adviseren. Ik zie ook professor Hoube hier zitten, die ook altijd heel hard daaraan meegewerkt heeft. Dus het is toch wel belangrijk dat wij ook binnen Limburg dat wijnonderzoek hier hebben vastgelegd. En ik moet ook zeggen, dat is het enigste wijnbouwonderzoekcentrum wat wij hier hebben in Vlaanderen, wat ook volledig met middelen vanuit Limburg wordt gefinancierd. Het is ook het meest noordelijk gelegen onderzoekscentrum van wijnbouw. Dat wordt mij toch gezegd, dus waardoor we eigenlijk ook wel fier zijn dat hier te hebben. Wat gebeurt er ook? Daar wordt ook heel wat kennis gedeeld met buitenlandse instellingen. Het gevolg is ook dat er een basiswijn ontwikkeld is op basis van een gestandaardiseerd protocol, wat ook heel belangrijk is om de vergelijking te doen en om wetenschappelijke onderzoeksresultaten daar ook te evalueren mee. Sinds het ontstaan eigenlijk, of sinds de oprichting van dat wijnbouwonderzoekscentrum, worden er ook heel wat activiteiten georganiseerd. Worden ook buitenlandse sprekers uitgenodigd om eigenlijk ook die kennis van in het buitenland naar hier in Limburg te brengen. Hier zie je dan ook nog de vinificatieruimte. Ondertussen hebben we ook een soort van experimentele wijn gehad daarin. Wat ook heel belangrijk is, dat we niet alleen dus dat wijnonderzoek doen, we financieren ook een aantal onderzoeken. Samen hebben we bijvoorbeeld met de PXL en de U Hasselt een onderzoek gefinancierd rond de rentabiliteit van de wijnbouwsector. En wat bleek daar eigenlijk uit? Dat op zich wij ook al een voordeel hebben in Limburg. Wanneer we mensen uit de fruitteeltsector hebben die willen overschakelen naar wijnbouw. Want wat is het voorbeeld? Het voordeel daarvan is natuurlijk dat zij al eigenaar zijn van de grond en dat zij ook al vertrouwd zijn met
ja, met teelttechnieken. Dat is één onderzoek. Een ander onderzoek wat er gebeurd is, men is bezig met een internationaal onderzoek naar een toekomstgerichte mousserende wijn, waar men ook een onderzoek doet bij min 35-jarigen om te kijken hoe die hun smaak evolueert en hoe men dat dan ook in het vinificatieproces kan brengen. Maar ik denk tot straks Dani Bijlemans, algemeen directeur van het proefcentrum Fruitteelt, die komt ook nog aan het woord en die zal daar ook wel meer over vertellen. Dan is er ook een EFRO-project geweest over ondernemerschap in het productieve landschap, wat eigenlijk ook met collega Igor Vultjes is gebeurd. En daar is het kwaliteitslabel Limburg smaakt naar meer ontwikkeld. Waar ook eigenlijk die Haspengoudse terroirproducten mee moeten gepromoot worden. Ja, ondertussen hebben we toch al een 700.000 € geïnvesteerd in Limburg daarin. En de bedoeling was ook natuurlijk om die hobbymatige wijnbouwer, om die uit dat hobbymatige te trekken en ook om dat veel meer professioneel te maken. En ik denk ook wel dat we daarin geslaagd zijn en dat we op die manier ook verder die nichesector, want het blijft toch wel een nichesector, verder willen versterken en diversifiëren. En het brengt natuurlijk ook heel wat mogelijkheden mee voor onze plattelandseconomie en ook heel wat kruisbestuivingen naar andere sectoren, zoals de vrije tijdseconomie. Tot daar heel kort. Uiteraard kan iedereen terecht bij het wijnbouwcentrum van PC Fruit, maar moet dan daar ook wel lid van worden. Maar ik denk dat het zeker de moeite is om met hen contact op te nemen wanneer jullie echt zelf bezig zijn met het ontwikkelen van wijn, zou ik zeggen. Dank u wel. Ik wil het tot hier.